De Psalmen. Psalm 103 van David. Let al wat in mij is, de Heere loof je. Het diepste van mijn wezen zijn heilige namen prijs je. Let al wat in mij is, de Heere loof je, en net een van zijn woldeden verjette. Al die zonden verjouter, van al die kwalen maakt hij die beter. Dien libben keepet er los uit het graaf. Hij kronet die mij gunst en erbarming. Hij jouwt die meer als zaad van het goede, dat die jonkheid komt weerom als bij een eern. De Heere brengt heil, en dit vertrapen worden doch de jocht. Hij had Mozes zijn wegen bekend maken, de Israëlieten zijn dieren. Barmhartig en gnedig is de Heere, geduldig en vol van gunst. Hij zal net eindeloos strijden, hij wil net eeuwig lulk bloeien. Hij docht us net neffens uw zonden en verhield us net neffens uw schuld. Want zo heeg als de hemel is boven de aarde, zo heeg stiert zijn gunst, oer dit hem vrees je. Zo fier als het eerste light van het westen, zo fier dochter uw zonden bij us wij. Liek als een heid begrutsen had mij zijn ben, had de Heere begrutsen mij dit hem tjenje. Want hij weet wel wat wij binnen. Hij denkt er wel om dat wij stof binnen. De meeske zijn dagen binnen als gras. Als een bloem in het veld, zo bloeit er. Maar strikt de wind eroverheen, dan is er al wij. En op het plak dat er steen had, kennen ze hem al net meer. De gunst van de Heere wordt eeuwig, voor dit hem vrees je. En zijn gerechtigheid voor haar bens ben. Voor haar die het verboen in ere houden, en zijn wadders stinken en die nakomen. De Heere had zijn troon in de hemel zet. Als koning heersket er oer alles. Loof je de Heere, jem engelen, jem sterke helden die zijn wil volbrengen. Loof je de Heere, al zijn legers, die hem tjenje en doggen wat hij wil. Loof je de Heere, al zijn werken, in alle oorden dat hij regeert. Let al wat in mij is, de Heere loof je. Psalm 104. Let al wat in mij is, de Heere loof je. Heere, mijn God, wat binnen jou grut, bekleid mij glans en glorie. Jou binnen het, die het lucht als een mantel omslacht, en die de hemel uitspant als een tente, die hem op wetter verwulven bouwt, die hem van wolkens een wijn maakt, die voortstroest op de jokken van de wind, die van wienen zijn bodem maakt, en van laag in de vlammen zijn tjenners. Hij had de aarde op haar pilder zet, in der eeuwigheid wifket die net. De oceaan had er als mij een kleed bedutsen, het wetter stier boppen de bergen. Voor jou dreigement is het op een vlecht gaan, voor jou tongerstem moest het wieken. Daar rezen de bergen en zonken de dellingen, naar het plak dat jou voor haar uitorneren. Jou hebben het wetter een grens zet, dat het net oorheen komt. Nee komt het weerom om de aarde te bedekken. In de dellingen liet jou haar welwetter opwalje. Daar streamt het tussen de bergen terug. Alle wildgoed drinkt ervan. De waadezels verslaan haar toorste mij. En aan de wetterkant wen je de vogels. Tussen de twiegen wij jou ze loeit. Jou bonnen de bergen uit jou verwulven. Van de vrucht van jou werken krijgt de aarde zaad. Het jes liet jou uitspruten voor het vee. Het naad voor de meisken die het bewerken moeten, om bree uit de groen te winnen. En wien die het meisje hert opfleurt, de olie die het gezicht glansje liet, en het eten dat het meisje hert sterket. De bjemmen van de Heere drinken haar zaad, de Libanon-ceders die hij planten had, daar hebben de vogels haar nest. In de kruinen vindt de eibert zijn wind. De hege bergen binnen van de steenbokken, en de klipdossen hebben de rotsen als schoolplak. Jo hebben de mannen maken om tierden aan te gaan, en de zinnen wit zijn tiert van ondergaan. Als jo het zustermeidje en het wordt nacht, dan wordt hem al wat libbet in de bosk. De jonge leeuwen al je ombuut, zo vreeg je ze haar eten van God.
Als de zinne opkomt, dan jouwen ze haar aan en leger je haar in haar holen. Dan gaat de meeske naar het werk en hij zijn bedrijf ohne junta. Wat binnen jouw werken machtig, Heere, jou volbrengen ze alle jaren in wijsheid. De aarde is vol van jouw rijkdom. Daar is de zee, zo wijd en zo breed, zonder ophouden tilt het daar van besten, lieds en grut. Daar varen de skippen. De Leviathan is daar, die jou maken hebben om daarmee te watchen. Die alle jaren verwacht ze van jou, dat jou haar eten jouwen op het tijd. Als jou het haar jouwen, dan nemen ze het. Als jou de haan open houden, worden ze zaad van het goede. Maar sjoggen jou daar net meer naar, dan verkomen ze. En ontnemen jou haar de zieken, dan sterren ze en worden weer het stof dat ze wenen. Als jou jouw levensgeest sturen, dan worden ze schepen, zo vernaaien jou het oervlak van de aarde. Let de glorie van de Heere in eeuwigheid wezen. Let de Heere hem vermijden in zijn werken. Als hij naar de aarde sjocht, bevet hij. Als hij de bergen maar onroert, rek je ze. Ik wil voor de Heere jongen, zolang ik leefje. Ik wil voor mijn God psalms jongen, zolang ik daar ben. O, mocht mijn dichtje hem aanstaan. Ik verblijd je mij in de Heere. De zonders moeten van de aarde af, en de kwee mensen mij net een van oorbluwen. Loof je de Heere, al wat in mij is. Halleluja. Psalm 104. Dank je de Heere, roep zijn naam uit. Maak je onder de volken zijn dieren bekend. Zong voor hem, psalm zong voor hem. Spreek van al zijn wonderdeden, rom je zijn heilige namen. Let die de Heere ziekje van herten blied wezen. Vreeg je naar de Heere en zijn macht. Ziek je aan een wij om zijn gunst. Denk aan de wonders die hij dien had, aan zijn wondertekens en de rechtsuitspraken. Jemme nijt hem van zijn tjinstvijand Abraham, ben van Jacob, zijn uitverkade. Hij, de Heere, is uw God. In de hele wraad jilde zijn oordelen. Hij denkt eeuwig aan zijn verboen waarom. Aan de opdracht die hij joen had aan 1000 geslachten. Het verboen dat er met Abraham sletten had. De eed die ter Isaak zwadde. Hij maakte daar voor Jacob een voorschrift van. Voor Israël een eeuwig verboen. Hij zei, die wil ik het land Kanaan jaan. Ik wees het jem als erfskip ta. Doet je nog min machtig wenen, maar een paar meisken en vreemden in dat land, doet ze zwalken van het ene volk naar het andere, van het ene rijk naar de andere stammen, stie er nimmen ta om haar te knoeien. Hij was koningen om haar en zei, kom mijn zalvelingen net te nij, en doch mijn profeten geen kwee. Doe raper de honger in het land, en ontnam haar alle breed. Hij stuurde likwijls een man voor haar uit. Jozef werd als slaaf verkocht. Ze sloegen zijn voeten in het blok. Ze zetten hem vast in de ijzers. Ont de tijd dat het wet van de Heere uitkwam en zijn sissen weerhiet werd. De koning liet hem doel losmaatje. De heersker oor de volken liet hem vrij. Hij stelde hem aan als heer oor zijn huis en als beheerder van al zijn bezit. En joeg hem vrij zijn vasten te plak te zetten en zijn artsen wijsheid te leren. Zo kwam Israël in Egypte, Jacob als gast in het land van Cham. God maakte het volk tegen vruchtbaar en meer mask als zijn beneders. Hij bracht de Egypters dat tas zijn volk te haatsen en volsk met zijn kinders om te gaan. Doe stuurde er zijn tjinstvijand Mozes en Aaron die er uitkat hier. Die dienen tekens die haar voor zijn wienen en wonders in het land van Cham. Hij stuurde tjustenis en maakte het nacht, maar ja sloegen zijn woorden geen acht. Hij verroorde haar wetter in bloed en liet haar viskegod sterren. Haar land tilde op van de kikkers, die kwamen in de koning zijn kamer. Hij spreek, daar kwamen de bremsen, muskieten op haar hele gebied. Hij joeg haar hagel in plaats van rein, en het lag in de vuur in het land.
Hij sloeg haar wingerts en vegen, te breek de bjemmen op haar gebied. Hij spreek, daar kwamen de sprinkhanen, die kilfretters zonder tal. Ze vreten alle green van het land, ze vreten alle vrucht van haar groen. Al het eerst binnen in haar land sloeg er, de eerstelingen van haar levenskracht. Maar doe vierde er Israël uit met zilver en goud, bij haar stammen stroffel geen. Egypte wie bleed dat ze vottegen, want de schrik voor haar zit er nou in. Hij spraatte een wolk uit als een scherm, mak een vuur om de nacht te verlichten. Ze vregen, daar bracht er kwartels, van hemelbree joeg haar zaad. Hij opende de rots, wetter vloeide, het roen trok de droogte als een stream, want hij tocht ons zijn heilige belofte, die er zijn tjinstfeind Abraham dien heer. Zo vierde er zijn volk uit met blijdschap, zijn uitkarden met grote jubel. Hij joeg haar de lonnen van de heidenen, en ze namen het gemaak van de volken, dat ze zijn voorschriften hadden zoenen, en zijn wet in acht nemen. Halleluja. Psalm 106. Halleluja. Dank je de Heere, want hij is goed. Ja, eeuwig door het zijn gunst. Waar kan de machtsdieren van de Heere benemen en zijn rom vol slijn jaren litten? Lokkig de mensen die het haar aan het recht hadden en die het altijd gerechtigheid doggen. Denk aan us, Heere, in jouw leefde voor het volk, ziek je us op met jouw heil, dat wie het lok van jouw uitkarden zien maaien, in de blijdschap van jouw volk us verblijdje, en met jouw erfdeel us lokkig prijsje. Wie hebben meedien aan de zonden van us voorvaars, wie hebben miswest en verkeerd dien. Us voorvaars in Egypte sloegen jouw wonders geen acht. Ze tochten net aan jouw grote gunst. Bij de Rijdzee zetten ze het in de heegste ene kant. Likwijls had er haar holpen om zijn namen, om bewijs te jaan van zijn macht. Hij bestrafte de Rijdzee dat er droeg voel. Hij laatte het volk terug het wetter, als wie het een woestijn. Hij redde haar uit de hand van de hater, kocht ze vrij uit de macht van de vijand. Het wetter bediek haar tjinstanders, der bleef net een van oer. Doe louden ze zijn woorden, en ja bezongen zijn lof. Maar al gauw vergeten ze wat er dien heer, ze wachten zijn help net aan. Slim begeerig waren ze in de steppen en vergen God in de woestijn. Doe joeger wat ze begeerden, hij twong het haar te boppen zet. In het kamp waren ze oergunstig op Mozes en op Aaron, de heilige van de Heere. De eerde gang iepen en slokte Datan op en bediek de binde van Abiram. Een vuur lage op in die binde, de vlam vertarde de zoenders. Later maakten ze een keel bij de Horeb, ze boogden haar voor een getten beeld. Zo verruilen ze haar heerlijke glorie voor het beeld van een ges-etend beest. Ze vergeten God die haar redde, en in Egypte zulke machtsdieren dien hier, wonderdieren in het land van Gam. De schrikkelijkste dingen bij de Rijdzee. Doe al wordt er haar verdeelgje, als Mozes zijn uitkarde net als een mitsman voor hem stien hier, om zijn verdeelgende griemen aan te keren. Het kostelijke land wonen ze niet van witte. Ze leeuwden net in zijn tassissing. Ze zitten in haar tenten te wrokjen, harken net naar de stem van de Heere. Doe zwadde er met de haan in de hechte, dat er haar in de woestijn verdeelje zou. Haar nijteem onder de volken verdelen en haar in oorlog landen verstrooien. Ek met Baal Peor joegen ze haar aan. Ja, eten het offermeel voor de deden. Troch haar deden had ze hem zo verge dat er breek een plaag bij haar uit. Maar toen Pinchas overeind kwam om te rechtsen, hadden daarmee de plaag ek weer op. Hem is het als gerechtigheid aanrekenen, van ader op ader, voor eeuwig. Bij het wetter van Meriba had ze hem tergen, dat om haar moest Mozes het beleien. Want die gang hem in woeden te boeten, zo hienen ze hem verbitteren.
Lieke min had ze de volken verdielge die de Heere haar aanweest heer. Ze vermongen haar met dienaasjes en haar praktieken namen ze oer. Ze hebben haar aangoorden tjinnen en roenen sa in vallen. Ze brachten haar zwannen als offers en haar dochters ek aan demonen. Ze vergeten ze onschuldig bloed en het land wat schijn troch bloedschuld. Ze waren onrein troch haar werken en bedrouwen ontucht troch haar dieren. Doe lage de griemen van de Heere op tjen zijn volk en hij walge van zijn eigen erfskip. Hij joeg ze in de macht van de volken en haar haters waren haar oermask. De vijanden hebben haar knoeid en ze moesten boegen voor haar macht. Weet hoe vaak had haar weer redden, maar ze bleven rebelsk tjen zijn ried. Dat zat tarten ze wij in haar schuld. Dan zeggen wij naar haar niet, als haar krieten weer jedde. Hij tocht haar best aan zijn boon. Deerde hem aan in zijn grote gunst. Hij liet haar weer erbarming vinden bij al die haar voortviert henen. Jou us uitredding, Heere, us God, breng us bien waar uit alle volken, dan dank je wie jouw heilige namen en brengen jouw blied us lof. Heeg te prijzen is de Heere, de God van Israël, van eeuwigheid aan eeuwigheid. Het hele volk mater amen op zisse. Halleluja. Psalm 100. Dank je de Heere, want hij is goed. Ja, eeuwig door het zijn gunst. Dat moet de zisse die troch de Heere verlost binnen, die ter uit de macht van het zinstander verlost had, die ter geerbracht had uit vreemde landen, uit East en West, uit Noord en Zuid. Gewoon van haar zwerven in de wildernis, in de steppen. De wij naar bewennen oorden konden ze net vinden. Ze kregen honger en nog dorst eroverheen. De kiel wie haar zuiver verraden. Maar doet ze aan de Heere rapen in haar neid, redde hij ze uit haar angsten. Hij bracht haar de rechte wij weer op, om in bewennen oorden te komen. Ja, matte de Heere dankje voor zijn gunst, om een wonders aan meesken dien. Want dorstigen had te drinken joen, en hongerigen joeger zaad. Gewoon zitten in het zuster en het skaat van de dee, vastzet in ellendige ijzers, om ze hart in Gods woorden verzet hienen, en de rie van de heegste versmieten. In de ellende maken er haar lidsman, ze voelen en net een die haar oerein holp. Maar doet ze aan de Heere rapen in haar neid, verloste hij ze uit haar angsten. Hij vierde haar uit het zuster en het skaat van de dee, en scoorde haar boeiens aan stukken. Ja, motte de Heere dankje voor zijn gunst, om een wonders aan meesken dien. Want koperen dwarren had er epen brutsen, en ijzeren squattels stikken slaan. Oren waren ziek om haar eigen verkeerdens, en plagen troch haar eigen schuld. Ze walgen van alle eten, en wienen op sterren nijdee. Maar doet ze aan de Heere rapen in haar neid, verloste hij ze uit haar angsten. Hij stuurde zijn wet dat genees haar, en redde haar van het verdier. Ja, matte de Heere dankje voor zijn gunst, om een wonders aan meesken dien. Dankoffers moeten ze brengen, en met jubel zijn dieren verhelje. Werewoorden voeren mijn skippen op zee, drouwen handel op wie de wetters. Die hebben van de Heere dieren zoen en zien wonders in Egypte. Hij spreek en bestelde een stormwind, die jagen de wegen omheeg. Ja, riesden hemelheeg en voelen in Egypten, en joegen de moed verlen in sok niet waar. Ze tommelen en schommelen als een dronken man, en haar zeemans kunst wie om een nacht. Maar doet ze aan de Heere rapen in haar neid, verloste hij ze uit haar angsten. Hij liet de storm bedarje, dat de wegen van de zee joegen haar del. Ze wienen bleed dat die belunen, en hij bracht haar naar de begeerde haven. Ja, matte de Heere dankje voor zijn gunst, om een wonders aan meesken dien. Hem heegzette in de geerkomsten van het volk, hem huldigje in de geerzet van de oudsten.
Hij makke van rivieren woestienlaan, van wetterwellen twarre groen. Vruchtbaar land verloren er in een zaatveld, vanwege het kweer van de bewoners. Maar ek makke er van woestinen wetterlaan en van twarre groen wetterwellen. Daar joeg er hongerigen een thuis. Die bouwden haar een stad om in te wonen. Ze brachten ekers in het ziet en lijnen wingers aan die het haar vruchten joegen. Hij zegende haar dat ze machtig waren en joeg haar de romte van vee. Maar waren ze minder en boegde er haar del onder de druk van onk en wee, dan smeert er verachting oer de hegeljeu en liet haar dwarmje in onbepaalde wildlaan. Maar Ermen tilde er uit ellende omheeg. Hij liet haar geslachten aanwinnen als keppels skiep. Dat zoggen de oprochten en binnen bleed. Maar alle onrecht houdt hem hier stil. Waar is zo wies dat er hier acht op jouwt en de gunst bewijzen van de Heere verstiert?